De Friese toeristische sector maakt het haar van de simmer benam de watersporters Wittense provincie in die periode machtig te vinden. Voor wat betreft zomervakantie heb je hier natuurlijk alles. En de kinderen houden erg van het water, dus watersport. En ja, dat is gewoon leuk. Reden voor Landel Green Parks om 60 vakantievillas bouwen te lid naar het water bij ter Henne. Joet binnen de eerste 30 opleveren. Toch is de grootste recreatieaanbieder van ons land voorzichtig met het investeren in Friesland. Om te boeten de simmer om te min te dwaan is. Er is voor heel veel toeristen in de winter weinig reden om naar Friesland af te reizen. Tuurlijk zijn er zaken open en de provincie is mooi. Maar ik denk dat het toeristisch bedrijfsleven erbij gebaat is als er veel meer open is. Meer activiteiten die het net afhankelijk binnen van het waar, dat is het advies. Maar vinden toeristen nu provincie ook interessant in bijgelijks de winter. Het is natuurlijk een prachtig gebied. Maar ja, wat moet je dan nog verder als je het water niet op kan en je kan niet lekker buiten zitten? En dan zit je binnen. Nou ja, dan kan je net zo goed naar huis. Ja, weet je, als je hier een huis hebt met het water, dan dat heeft gewoon mooi weer nodig. Dan is alles zoveel leuker. Of je moet echt een watersporter zijn, dat je ook met slecht weer het water op gaat. Maar dat ben ik niet. Ja, dan heb je eigenlijk hier niet zoveel te doen. Ja, dat ligt natuurlijk een beetje aan wat je zoekt. Als je watersport zoekt, is het minder. Als je uitgaan zoekt voor de jongelui, moet je naar de grote steden. Maar de rust is in de dorpen hier fantastisch. En ja, er zijn overal musea in Sneek, in Leeuwarden. Dus de kritiek dat er boeten de simmerperiode om net genoeg in Friesland te dwan is, daar ben je het net mee eens? Nee, daar ben ik het niet mee eens. Het is natuurlijk minder te doen dan in de zomer. Het is natuurlijk een watersportprovincie, maar ook in de winter is er genoeg te beleven hier, absoluut.